van vrijdag 19 juli 2024 zijn gehaald uit Jesaja 65 vers 17. Zie, ik schep een nieuwe hemel en een nieuwe aarde. Aan wat vroeger was, zal niet gedacht worden. Zie, ik schep een nieuwe hemel en een nieuwe aarde. Aan wat vroeger was, zal niet gedacht worden. Jesaja 65 vers 17. Het leerwoord is gehaald uit Openbaring 21 vers 1. Johannes de Ziener schrijft: Ik zag een nieuwe hemel en een nieuwe aarde, want de eerste hemel en aarde waren voorbij gegaan. Johannes de Ziener schrijft: Ik zag een nieuwe hemel en een nieuwe aarde, want de eerste hemel en aarde waren voorbij gegaan. Openbaring 21 vers 1. Trouwe God en Vader, schepper van hemel en aarde, U die ons bemoedigt en een nieuwe hemel en een nieuwe aarde schept, dat wat vroeger was niet meer zal zijn. Dank U, Heer, dat de eerste hemel voorbij gegaan is en dat U zelf bij de mensen bent komen wonen, bij ons komt wonen, dat wij daarnaar uit mogen kijken en weten dat het onze God is, onze Vader, U die ons zo lief gehad heeft, ons lief heeft en U ons lief zal blijven hebben, die bent komen wonen bij ons, die bemoedigt ons dat wij niet buiten ons moeten zoeken naar U, maar U troont en woont in onze harten. Geloofd en geprezen zij U, dat wij dat vandaag mogen verkopen. Dat wij anderen mogen troosten die twijfelen. Ja, het is Jezus en Jezus alleen. Het is God de Vader en de Heilige Geest, de drie eenheid van wie wij mogen getuigen. Die ons elke dag weer bemoedigt. Die ons elke dag weer laat zien dat de zon voor een ieder opkomt. En dat de zon, wanneer die ondergegaan is, dat we de maan hebben, dat wij steeds een belofte hebben, een teken dat de Heer bij ons is, een teken dat Hij ons voedt, dat Hij ons leidt en dat wij niet bang hoeven te zijn. Dat we mogen weten dat wij een uitverkoren volk zijn, dat Hij apart gezet heeft, niet alleen de Joden, o Heer, maar ook ons heeft U getrokken uit die poel van verderf. En daar willen we U voor danken. Als wij U geven, de zieken en bedroefden, de senioren, degenen die piekeren en niet weten hoe ze bij U moeten komen, raak ons aan. Geef ons die kracht om niet alleen te bidden en hen bij U te brengen, maar ze ook op te zoeken en te bemoedigen. Wijs ons de weg, Heer, want zelfs weten we het niet. En we hoeven niet te twijfelen, want bij U en met U zijn we meer dan overwinnaar. We danken U voor de jarigen en vierenden. Wij danken U voor onze familie, voor vrienden, voor collega's, voor broeders en zusters, onze gemeente, een ieder, o Heer. Ook degene die pijn hebben, die verdriet hebben, die radeloos zijn. Help, o Heer, dat zij bij U komen. Bij U is hulp te vinden. Bij U en U alleen. En zo willen we gaan en staan om U te verkondigen, maar niet zonder U te gaan. Zoals Mozes zei, als U niet met ons meegaat, vertrekken we niet van hier. Zo willen wij dat ook doen vandaag, omdat ons pad door U verlicht is en omdat U ons leidt als onze schaapherder. Wijd ons, o Heer, wij zijn Uw lammeren en help ons om te blijven op het pad van liefde, van vrede. In de naam van Koning Jezus. Amen, ja, amen.